sta je op de ijs, wat vind je ervan? Leuk. Wat is er zo leuk hoor? Ja, normaal gebeurt dat niet. Normaal kan dat niet. En nu wel. En vertel eens, wat vind je ervan dan? Zo mooi. Ja, dat glijden over het ijs. Hoe vind je zo'n dag? Leuk. Ja, wat is het zo leuk hè? Ja, gewoon een dagje weg van school. Halfdagje. En zo op het ijs, is dat mooi? Ja. Wat is het zo mooi aan? Ja. Je kan lekker slippen. Niet gevaarlijk? Nee. Mijn moeder zei dat als ik deze helm op me heb, dat het wel goed komt. Wij vonden dat de Ben van uw Squalla Lindestein, met een motorische beperking, dat ze eigenlijk Savissa op in een ijshaaltje matten. Want dat is hetgene wat stinkt dat de Ben een handicap had. Nou, die komt net op het ijs. En dat vinden wij dat wel kan. Zo binnen wij begonnen. En het is eigenlijk steeds grutter van. Heb je dat als Jelle West in Tial? Ja, al 4 keer. Ja. En zo'n dag die wordt er georganiseerd. Vertel er eens van, was het even Fienst? Nou, ik wel heel goed. Ik bedoel, ik heb echt wel respect voor die meesten. Van, ja. Ja. Dat ze zo'n dag organiseren? Ja, ik. En ik hoor sporten natuurlijk. Nou, soms slept hij nou wel eens in het begin, maar later dan... dan krijgen wij pijn. Maar later dan doet hij het wel goed. Maar geen ongelukken? Geen ongeluk. Bijna wel. Bijna wel, ja. Dat wel. En ik moet nu gaan, ik heb geen tijd meer. Waarom heb je geen tijd meer dan? Nou, ik moet verder. Ik moet mijn vrienden nog even terugbrengen. Je moet even een rondje 36-2 maken. Ja. Oké. Zoiets, ja dan. Jij bent mijn leven, jij brengt mij geluk. En mijn hart gaat zo te keren. En als ik jou zie, ben ik weer. Je bent mijn leven, mijn dag kan niet stuk. Jij maakt zoveel los in mij, wat ik voel voor